Na een gewonnen wedstrijd 3-1 thuis tegen SJZ, hebben we misschien wel de man van de wedstrijd naast ons zitten. Alhoewel, misschien is dat te veel krediet, maar na een uur voetballen, Terrence, speelde hij wel de hoofdrol. Ja. Ik moet eerlijk zeggen, ik heb ook fouten gemaakt. En ik probeer gewoon elke wedstrijd weer mijn best te doen. Gewoon de nul weer te houden, dat is toch een streefpunt voor een keeper. En ja, zoals ik al zeg, ik doe mijn best. Ga ik te snel na al een uur voetballen naar het moment? Want je reactie is wat aarzelend. Nee, ik had eigenlijk helemaal niet verwacht dat ik geïnterviewd zou worden. Dus. Ja, toch pak ik hem even bij het weer. Hè? Want na een uur voetballen is er een uitbraak van SJZ, de nummer 9. Ik moet eventjes de naam erbij pakken. Dat is dan Mike Hartenveld. Die komt in botsing met de uitkomende doelman van Nieuwkoop. Ja. En dat ben jij. Ja, dat was tumultueus. Een rode kaart had gekund. Zeker. Met name de groen-wit gekleurde supporters vinden dat zeker. De oranje supporters vinden dat wat minder. Maar jij bent degene die het echt weet. Was het een rode kaart? Nou kijk, ik ging niet bewust voor de speler. Ik bedoel, als je, ja, voetbal is voetbal, contactsport. En als je echt bewust iemand neer wil halen zo, ja, dan ben je voor mij niet helemaal goed in je hoofd. Maar het was zeker niet bewust hoe ik het, hoe ik de speler aanpakte. Oké, geen bewuste actie, nee, dus geen rood. Zo zou je dat kunnen samenvatten. Ik wou gewoon gaan voor de bal. Alleen, ja, ik was iets te laat. Nou, werd het aardig opgelost. Althans, denk ik, in het voordeel van Nieuwkoop, als ik het zo mag zeggen. Dan volgt er een scheidsrechtersbal en dan mag je de bal ontvangen en razendsnel de bal weer uittrappen. Ja, en dat moment daarna, dat is toch wel glorieus, hè? Ja. Omschrijf die eens. Ja, ik had eigenlijk zoiets van, ja, wat gebeurt er nou? Ik had die bal in mijn handen. Ik denk, nou, ik schiet hem terug naar de keeper. Ik had tegen mijn eigen spelers gezegd van, jongens, niet lopen op de bal. En ja, voorin hadden ze dat waarschijnlijk niet gehoord. En ja, eigenlijk uit niets komt de penalty. En ja, die scoort. Ja. Ja. En zo is dus binnen een tijdsbestek van een minuut de situatie compleet omgedraaid. Waar ja. SJZ zich winnaar dacht door dat moment met jou, krijgt Nieuwkoop een strafschop en maakt de 2-0. Ja. Nou, dan ben je blij. Ja, tuurlijk. Ja, het is een beetje dubbel. Want aan de ene kant dacht ik van, ja, het is niet zo sportief. En aan de andere kant dacht ik van, ja, het is wel die drie punten die we nodig hebben. En die, ja, tuurlijk, SJZ heb ze ook nodig. Maar ja, het is toch, wat ik zeg, dubbel gevoel. In fase daarna speel je ook nog een rol. En dat is de tegengoal van SJZ. Ja. Je komt uit en ziet de bal over je heen gaan. En dan gaat de bal bij jou in het mandje. Ja, en heb je een tegengoal te pakken. Dat klopt. Ik dacht eigenlijk dat ik die bal wel kon hebben. Maar toen zag ik dat de speler al lang bij de bal was. En toen dacht ik eigenlijk van, ja, dat is niet helemaal slim wat ik nou heb gedaan. En nou, schiet op de lat. Komt precies op de lijn terecht. En Ben Spanjaard die probeert de bal van de lijn af te halen. Alleen ja, die wacht iets lang. En de speler van SJZ komt erin en ja, goal. Is dat een bewuste actie om Ben daarin te betrekken van de fout die jij eigenlijk maakt? Nee, dat zeker niet. Oh. Nee, dat zeker niet. Ik was al lang blij dat hij achter me stond. Je bent nu al een aantal wedstrijden de vaste waarde onder de lat. Je hebt Marco van den Bergen uit de selectie gespeeld. Hoe lang gaat dat nog duren? Blijf je de doelman van Nieuwkoop? Ja, ik ga mijn best doen. Ik ga daar 300% voor en ik wil gewoon mezelf bewijzen. Is Terrence Mansholt de doelman waarmee Nieuwkoop het kampioenschap gaat halen? Ik hoop het wel. Nou, ik ga ervoor. Dan gaan we daar maar op rekenen. Dankjewel, Terrence. Is goed, graag gedaan.